Nou, goeiedag. Mooi. Ten Sharp was eerst een bandje, 5 man. En het bandje is gereduceerd tot van 5 naar 2. En Marcel en Niels met z'n tweeën, die zijn eigenlijk met z'n tweeën overgebleven. En die zijn gewoon blijven schrijven met Ton Groen als tekstschrijver. Ton was ook de bassist toen van het bandje. CBS, dat was dus de voorganger van Sony Music. Die kwamen bij me en die zeiden, we willen wel een soort mini-LP met deze mannen maken. In 5 dagen tijd een mini-album opgenomen, waar onder andere You op stond. Ik zal nooit vergeten dat die uitkwam in Nederland. En, nou ja, weet je, prima top 10 en hartstikke leuk. Ja. En de directeur van Sony Europe heeft het gewoon internationaal doorgedrukt. En toen is hij in Europa uitgekomen en toen ging het los. Ik had vergeten dat hij me belde. Hij zegt, heb je al een tuinhuis gekocht? Ik zeg, een tuinhuis gekocht? Ja. Hij zei, ja, ga dat maar doen. Ja, dat ging heel hard toen ineens. Ja, en die clip, weet je, er was eerst een hele artistieke clip van gemaakt. Ja, hij viel goed, hè? Ja. Vakantie. Ja, Niels de toetsenman, die heeft dus thuis gewoon ook zijn eigen studio. Dus die bereidt het eigenlijk helemaal voor. En nou ja, dan ga je zeg maar, met dat materiaal ga je de grote studio in en dan mixen. Dit is het liedje. Ja. En ik kan doen wat ik wil. Maar als ik hem weghaal, is het liedje weg. En als ik hem weghaal, is het liedje ook weg. En dan kan ik mixen tot ik ons weeg. Maar die twee gaan het gewoon doen. Ja. Er is wel een Michiel-sausje. Als je dat terug relateert aan dit liedje, dan zou je hooguit kunnen zeggen van... ja, de ruimtelijkheid van het liedje, de ruimtelijkheid van de mix, dat is wel een soort van herkenbaar. Ja. Ja. We beginnen kijken even hier. Met de drums. Nou, het is een beetje droog, dus ik kun nog zeggen, ik zet er een galmpje op. Nou ja, weet je, doe je dit, of doe je een korte galm, of een lange galm. Nou, dan heb je een bas. Wat is dit dan? Gitaartje, ook heel bekend. Nou, kijk hoe hard dat erin moet. Nou, die hele keyboardmeuk. Tweede keyboard. Wat doet die? Orgeltje. Nou, dan ben je er al bijna, hè? Nou, je hebt er al bij. Hem erbij doen. Ja, dit was eigenlijk de eerste, de enige echt hele grote internationale hit die ik ooit gehad heb. Dus dat was, ik bedoel, artistiek een groot succes, maar natuurlijk commercieel, nou ja, kijk om je heen, ook een groot succes. Zeker. Ja. En het feit dat ik hier woon, zonder deze grote hit, was die mogelijkheid er niet geweest. Nee. Hadden we hier niet gezeten, nee. Denk ik. Ja.